het spoorland. Is dat Cookie Monster? Oh, Haha! Bij de Hallo, NS, hier is hij. HVB. Mijn favoriete spelkandidaat, Cookie Monster. nou, u bent mijn favoriete spelpresentator, Dr. Bakker. Oh, dank je, Cookie Monster. Oké, Ja, geluk. dit is het spel. Bepaald voedsel is goed voor ons en mag dus elke dag. Wil je ook nog een Ander beetje bij? voedsel mag alleen Ja, dat maar is ook af weer en een toe. plek. Dus, Cookie Ja, Monster, gewoon in de auto ik gewoon. toon je 2 borden. En jij moet zeggen op welk bord het af en toe eten ligt. Snap je? Snap ik, dit wordt een makkie. Oké. Dit zijn de eerste 2 borden, Cookie Monster. Oké. Kijk maar eens goed. Vorige keer had ik een 1 chef bord in, bevat gezonde groenten. Dat is deze hier. Inderdaad, ja. En op de andere ligt een koekje. Daar, koekje. Dus, Cookie Monster, welke mag je af en toe? Precies dan, dat Oh, jongen, is best moeilijk. Ik kan niet beslissen. Misschien